Mike, waarom ben je gaan fietsen? Nou, toevallig dat mijn opa en mijn vader die fietsten vroeger. En toen ik jong was ging ik natuurlijk altijd met mijn vader mee. En eigenlijk ben ik zo een beetje opgegroeid met wielrennen. En toen ik 8 was, wou ik het zelf eigenlijk ook wel doen. En ja, zodoende ben ik eigenlijk gaan wielrennen. Je hebt het dus met de paplepel ingegoten gekregen? Ja, eigenlijk wel. We zijn opgegroeid met wielrennen en ja, nu nog steeds draait het eigenlijk wel heel veel om het wielrennen. Ja. En je zusje die fietst ook? Ja, die heeft het eigenlijk weer een beetje van mij en mijn vader dan gekregen. En ja, de zusje en ik fietsen ze allebei en ja, daardoor is het eigenlijk wel heel druk. En staat er heel veel tegen het wielrennen bij ons thuis. Ja. De familie Teunissen is een echte fietsfamilie. Moest Mike voor jou gaan fietsen? Mike hoeft niet te gaan fietsen. Kijk, hij is opgegroeid met het fietsen. En hij weet niet anders dat er thuis bij ons gefietst wordt. Dus dat is eigenlijk vrij logisch dat hij is gaan fietsen. Ja. Hoe oud was je toen je begon? Ik denk 9 jaar ongeveer, ja. En nu fiets je ook weer NK's en dat soort dingen? Of op welk niveau Ik heb fiets jij? toevallig vorige week nog een NK gehad en dan ben ik hard gevallen. Maar ja, het doel was om dit jaar het EK te rijden en dat zou ook wel kunnen hoe ik aan het begin van het jaar reed. Maar ja, door nou al die pech, want ik ben al 4 keer gevallen in korte tijd, ja, lukt dat nu niet meer. Dus, ja. Wat ben je nou eigenlijk, een veldrijder of een wielrenner? Allebei, een veldrijder en de wielrenner denk ik. Nee, ik combineer het nou en ik vind het wel leuk om eigenlijk allebei te doen. En als het dan dadelijk volgende maand weer tijd is om te gaan veldrijden, dan heb ik daar weer zin in. En als dat weer afgelopen is, heb ik er zin om te wielrennen. Dus ja, ik durf niet te zeggen dat ik het een of het ander ben, maar ik vind het eigenlijk gewoon allebei leuk en hoop het allebei nog zo lang mogelijk te doen. Jasper Haling. Jasper Haling heeft een achterstand weg met de hele groep van 10 seconden. 10 seconden en nog een groepje met de bal. En is het te combineren met school? Dat is wel af en toe moeilijk, ja, maar ik heb een ik volg een aparte studie waardoor ik eigenlijk een beetje wel kan combineren, proberen in ieder geval. Want hoeveel uur per week ben je met fietsen bezig? Toch wel, met wedstrijden en allebei gaat het toch wel heel snel 10 uur trainen en dan ben je op een wedstrijddag ben je de hele dag kwijt. Dus ja, zo daar heb je nog andere oefeningen, dan ben je toch wel 15 uur per week in die 6 dagen al kwijt. Ja. Ben je als vader vooral kritisch of vooral trots? Ik ben vooral trots natuurlijk. En ik kan ook wel op bepaalde momenten kritisch zijn. Ja. Ik heb zelf nooit gefietst. Ik heb er niet zo heel veel verstand van. Dus ik denk niet dat ik kritisch kan zijn. Maar wel trots, ja, als ik zie inderdaad wat ze er allebei voor doen en vooral voor moeten laten. En als je het dan zo lekker doet, dan ben ik vooral trots. Ja. En noem eens een paar voorbeelden dan van dingen die ze moeten laten. Nou, ze gaan op tijd naar bed, ze houden rekening met hun voeding. Ze moeten weer of geen weer toch hun uren op de fiets zitten. En uitgaan, komt dat er ook van? Dat mag eigenlijk niet als wielrenner, hè? Dus dat zit er niet echt heel veel in, nee. En vinden jouw vrienden dat niet jammer? In het begin was het altijd wel lastig, maar nu begrijpen ze het wel. En ja goed, ik heb natuurlijk hiervoor gekozen om te gaan wielrennen. En als ze het niet zouden begrijpen, dan was het ook goed. Maar ze snappen het wel en ze vinden het natuurlijk al lang mooi dat ik goed fiets. Ja goed, als Mike een wedstrijd van 160 kilometer moet fietsen, dan zal hij ze toch ook moeten trainen. Ja, nou, dan zal hij toch 4, 5 uur op de fiets moeten. En 's morgens, ja, degenen die normaal op school zitten en een keer vrij hebben, die slapen lekker uit. Ja, Mike hoeft maar 2 halve dagen naar school, maar die is wel 's morgens gewoon om 8 uur op. En die eet en die kleedt zich om en ja, die begint eigenlijk zogezegd aan zijn werkweek, die gaat trainen. En hoe zie jij Mike als wielrenner? Wat zijn zijn sterke punten en wat zijn zijn mindere punten? Het is iemand die er altijd voor wil gaan. Hij zal altijd rijden tot de finish echt om te winnen. En hij zal niet snel zijn kop laten hangen. En waar denk je dat zijn grens ligt? Geen idee, ik weet niet of hij wel een grens heeft wat fietsen betreft. Hij zal er echt gewoon altijd voor gaan. Dus. Zijn sterke punten, dat hij alles goed tot heel goed kan. En misschien een minder sterk punt wat nu is gebleken, het echt in de kols bergop rijden, dat is misschien iets minder wat hij kan. Misschien het minpuntje. Kan hij nog aan werken?
Daar kan hij nog een heel groot gedeelte aan werken, maar hij zal dat waarschijnlijk nooit als topper kunnen. Ik denk dat Mike wat dat betreft wel wat egocentrisch is als hij op de fiets zit. Dan gaat ook alles, dan doet hij zijn ding, zoals hij denkt dat het goed is. En wat anderen dan ook zeggen, nee, hij vindt dat en hij doet dat. En ik denk dat dat wel heel belangrijk is. Hij laat zich dan niet beïnvloeden. En hij wil vechten, hè. Dus iemand die volgens mij veel pijn kan lijden. En er echt voor wil gaan. Ja. En wat zijn jouw sterke punten? Nou, ze zeggen allemaal wel dat ik heel veel kracht heb en dat ik zeg maar, op de moeilijkere parcours wel eigenlijk langer mee kan doen en nog wel wat over heb op het einde meestal. Wat is je mooiste wielerervaring? Ik denk toen ik voor het allereerst Nederlands kampioen werd. Het was nog heel klein, toen was ik 9 jaar of zo, maar toen had ik nog maar een paar wedstrijdjes gefietst. En toen was dan het Nederlands kampioenschap eigenlijk de grote wedstrijd van het hele jaar. En de eerste keer was ik tweede geworden, maar het jaar erop had ik dan gewonnen. En ik weet niet, maar dat was wel heel apart eigenlijk, omdat op zo'n jonge leeftijd al zo lang naar uit te kijken en dat het dan lukte. Dat vond ik eigenlijk wel, was wel mooi. Wat is je slechtste wielerervaring? Het was een ander Nederlands kampioenschap. Dat was weer een aantal jaar later, maar toen brak ik de week van tevoren mijn pols en daardoor kon ik eigenlijk niet deelnemen. Dat was wel heel jammer, want ook dan daar leef je er eigenlijk toch wel een paar maanden eruit. En als je dat niet mee kan doen, dan is dat wel erg jammer. In de achtergrond aan op een afstand van 18 seconden. 49 unieke wedstrijden. Hoe moeten we jou zien? Als Mike's trouwste fan? Ik denk dat ik gezien kan worden in verschillende rollen. Trouwe fan, dat op de eerste plaats. Verder, in het kader van het fan zijn, heb ik ook me wel bezig gehouden met ondersteuning van Mike, qua sponsoring en dergelijke. En meegedacht over de website van Mike, miketeunissen.nl. Dus in allerlei rollen, maar hoofdzakelijk toch wel fan en ondertussen ook fotograaf. En op die manier probeer ik ook een beetje mijn steentje bij te dragen ter ondersteuning van Mike, zeg maar. En hoe is dat ontstaan? Dat is ontstaan omdat ik zelf altijd gefietst heb. Ik heb ook een aantal jaren wedstrijden gefietst. Daar ken ik de vader van Mike, van Martin. En wij hebben veel met elkaar getraind, ook wedstrijden samen gereden. Ja, want hoe lang doe je dit dan nou al? Ja, Mike is nu 19 en even kijken, hoe oud was hij? 8 of zo, 9 toen hij begon met wedstrijden, ik weet het zo niet precies. Maar vanaf de eerste wedstrijd ben ik hem gaan volgen. De helft van je seizoen zit erop. Wat vind je van je prestaties tot nu toe? Wel goed, in ieder geval wel redelijk goed. Het is eigenlijk wel een beetje gegaan zoals ik had verwacht. Ik heb 1 wedstrijd kunnen winnen, dus toch wel wat natuurlijk. En ik heb op het NK dan wel redelijk goed gereden. Je heeft al veel successen behaald dit seizoen. Je hebt al redelijk succes behaald. Vooral op internationaal niveau. Het Parijs-Roubaix was je 8e, Triptyque Ardennen 5e. Dat zijn toch wedstrijden die hoog aangeschreven staan. Ja. En wat hoop je dat Mike nog bereikt? Nou, ik hoop dat hij een mooie profcarrière gaat bereiken. En dan vooral dat hij zijn ambities en zijn dromen die hij zelf heeft en koestert, dat hij die kan waarmaken. Dat hoop ik. En dat gun ik hem. Want hij is dag en nacht met de sport bezig en mooie wedstrijden winnen. De dingen die hij zich ten doel stelt, dat hoop ik. Ja, en wat zijn voor jou de plannen na je herstel? Dat weet ik nog niet. Ik moet even kijken hoe lang dat herstel duurt. Want nu, ook omdat ik nu niet mag eten, dus verlies ik natuurlijk ook veel qua conditie en zo. En moet ik even kijken hoe ik het daar weer op kan pakken. Hoe ziet de rest van het seizoen eruit? Vanaf nu is het eigenlijk alweer voorbereid op het veldrijseizoen. Dus dan rijden wij nog wel wat wegwedstrijden en ook wel gewoon om te winnen, zeg maar. Maar het gaat eigenlijk voornamelijk om conditie krijgen voor het aankomende winterseizoen.
En zijn er nog speciale dingen die je wilt bereiken in je carrière? Ik vind het wel mooi om een Tour de France te kunnen rijden of naar de Olympische Spelen te gaan. Maar goed, dat zijn dingen, daar droomt iedereen van. Kijk, de Tour de France is natuurlijk het ideaal voor elke wielerrenner en ik denk ook wel voor elke ouder. Dus dat zou leuk zijn als je dat in de toekomst zal kunnen bereiken. Ja, ik hoop eigenlijk gewoon op een van de twee dingen profielrenner bij te worden. En of dat nou bij het wegrennen is of bij het veldrijden, dat maakt me eigenlijk niet zo heel veel uit. En wat het wordt, dat kan ik nu eigenlijk ook nog niet zeggen. Het gaat eigenlijk bij allebei de dingen wel best goed. Ja goed, hij heeft als doel, maar dat riep hij al als kleine jongen, dat hij profielrenner wilde worden. Ja goed, dat is nog steeds zijn doel. En als je zo door blijft gaan, ja, dan denk ik wel dat dat erin zit. Ja. En nou ja, ik hoop eigenlijk gewoon zo door te gaan. Dat wil eigenlijk zeggen dat ik dan volgend jaar weer wat korter eindig en wat meer ga winnen. Maar ja, voor nu ben ik er eigenlijk wel tevreden mee.